Zij is erop praat dat de meeste beroepsfiskers maatregels nemen om vat te komen dat er otters in de voeken bedarjen. Hielendal vanzelfs gang dat net. Er is wel druk om vanuit de provincie, want die stiet ik onderlaten. En maar in geerwerking met het autostation is wel uitzocht van hoe je die weer de maatregelen het beste uitvoeren kunnen. En er wordt nog steeds onderzoek naar die van wat beter kan, zodat de vangst niet goed blijven. Plus er is een kaart maken van Friesland waar de auto's ongeveer zitten. En in die gebieden moet zeker altijd weer de maatregelen in de voeken zitten. Maar ik daarboeten ben fiskers die het willen altijd weer de maatregelen in de voeken hebben. Want een otter in een voeken versoept. Dat kan voorkomen worden met een zogenaamd stopgrid of een soort van ontsnappingsloekje. Er is alleen nog één probleem. Ja, er is volle meegeld nodig als de provincie betaalt. De beroepsvisserij die heeft er zelf ook al wat geld voor. Maar er zit nog wel een tekort in en daar wordt ik heel haastig gezocht van hoe kunnen we geld krijgen. Sport- en beroepsviskers willen ook dat één mogelijke oorzaak van de waarom er in de visk staan onderzocht wordt. En er wordt een soort heel voedselarm isomaarwater ingelaten in het Friese boezem. Dan speelt er voedselrijk water bij de Dokkemenij, Siel en Harlingen weer naar de Waddenzee. Dat ben we uit het systeem kwijt. Dat er een bepaalde trotspeling was, maar daar komen we net aan. Alleen nog de vraag is in welke mate is dat en wat voor invloed heeft dat op het ecologie onder water.